Goedenavond, dames en heren. Heel hartelijk welkom bij onze KFPS College Tour. De eerste van 2022. Dus vanuit de hele organisatie van het KFPS en alle mensen bij het stamboek alvast de hele beste wensen voor het nieuwe jaar. Veel gezondheid en geluk en dan komt de rest vanzelf wel. En natuurlijk veel succes in fokkerij, sport of wat u dan ook maar doet met uw Friese paarden. We zijn bij de eerste college tour van het nieuwe jaar aanbeland. En naast mij staat Gerrit Kampman, dierenarts. Welkom Gerrit. Dank. Gerrit gaat ons vanavond meenemen in de wereld van het jonge Friese paard. Een heleboel over vertellen. Hij zal ongeveer een presentatie houden van een half uur, 3 kwartier. En daarna hebben we een kwartiertje tijd om wat vragen te beantwoorden. Waarvan ik vast en zeker denk dat u die heeft. Dus u kunt ze allemaal appen naar het nummer 06 53 256 456. Dat nummer hoeft u niet te onthouden, want die komt straks toch nog uitgebreid onder in beeld terecht, zodat u uw vragen kunt appen. En dan zullen we zo goed mogelijk proberen om ze allemaal te beantwoorden. En als dat niet in de uitzending lukt, dan doen we het altijd na de tijd nog even. Nou, dank u alvast voor het kijken. Gerrit, heel veel succes. Dank u. We zijn heel benieuwd. Is goed. Goed, dames en heren, van harte welkom. Blij dat het in Nederlands kan. Vanmiddag een sessie in het Engels gedaan, dat is iets lastiger. Leuk om iets te gaan vertellen over de opvok van jonge paarden. Soms denk ik wel eens een keer lost generation, vreemd in Nederland. Na afspelen van zo'n veulen, dan is het een tijdje stil rondom dat veulen. Terwijl dat eigenlijk helemaal niet de bedoeling is. Want hij moet in die tijd, dat hij tussen de, laten we zeggen, 6,5 maand is en 2,5 jaar, gigantisch groeien, een hartstikke goed paard worden. En ja, in Nederland is dat vaak een wat stillere periode. Dus ik denk dat het heel nuttig is om daar eens een keer over te praten. En ik hoop dat jullie veel vragen hebben. En dan na mijn presentatie dan hoop ik dat ik die kan beantwoorden. Hoe gaan we te werk? Een klein stukje introductie. Dan zeg ik een beetje wat wij zien in onze praktijk. Wat voor type bedrijven zijn er in Nederland? Wat kunnen we doen aan ziektepreventie in die opvok? En een aantal risicofactoren die ik zie in de toekomst. Zoals gezegd, ik ben Gerrit Kampman, dierenarts te Den Ham. Afgestudeerd in Utrecht aan de faculteit in 1999, dus ik ben al een tijdje bezig. Heel gelukkig met een aantal collega's in de paarden in Den Ham. Daar waar wij eigenlijk in de jaren 80 veel het accent hadden liggen op de gynaecologie van het paard. Mede natuurlijk door de stoeterij van de familie Roelofs, Roelofs Wegenbouw. Is dat nu meer naar een verwijskliniek wordt het meer gebracht. Waarbij gynaecologie natuurlijk nog steeds ook een hele belangrijke poot is in ons praktijkgebied. Waarom sta ik hier? Dat komt mede door Ageet van der Lee. Die plaagt mij altijd met vragen over stukjes voor de Friso. En ja, dat is een mooie samenwerking waarbij we nu en dan iets schrijven in de Friso. Praktijk in Den Ham opgeleverd in 2012. Groot praktijkpand. Kunnen we natuurlijk mooi uit de voeten. Wat redelijk uniek is dat we alles nog onder één dak hebben. Dus alle diersoorten. Waarbij we de verschillende diersoorten dan wel in de verschillende afdelingen hebben gesplitst. Afdeling kleine huisdieren, afdeling vleeskalver, afdeling pluimvee, afdeling paard, een stukje varken en rundvee. Dus alles nog onder één dak. Dat is redelijk uniek in Nederland zo langzamerhand. Maar het werkt mooi vanuit zo'n pand. Zoals gezegd, ik denk dat we nu in de werkzaamheden 50% ambulant doen en 50% aan de kliniek. Met zo'n kliniek kunnen we natuurlijk wat mooier uit de voeten. En dan gaan die werkzaamheden ook eigenlijk een beetje van de rechter dia naar de linker dia toe. Dat heeft te maken met ook bij ons verandering in het vak. Dat we dingen gewoon heel goed willen afgedekt hebben. Dat we dingen veilig kunnen doen. Dat we dingen veilig voor de patiënt kunnen doen. Zo goed mogelijk voor de patiënt kunnen doen. Dan is de charme van rechts natuurlijk hartstikke mooi om te doen. Maar zie je wel gewoon ook gezien
wat er in de paden gebeurt op dit moment, dat we wat meer naar links verschuiven. Wat zien wij in die opfok aan ziektebeelden in onze praktijk? Ik denk nog steeds het belangrijkste toch die worminfecties. Parascaris, de spoelworm en de rode bloedworm, Sciatostominosis, zijn verreweg de belangrijkste die wij zien in de opfok. En het blijft toch wel jammer dat we het zien. Het klinkt zo simpel van ontwormen een paard en dan zijn we dat kwijt, maar dat is kennelijk niet zo. En dan komen we nog wel gaandeweg de presentatie wat op terug. Tweede belangrijke, de luchtweginfecties, waarschijnlijk influenza en equine herpesvirus, dan het hoesttype, zien wij ook nog redelijk veel in de opfok. Lawsonia, regelmatig komen we dat tegen. Salmonella, jammer genoeg, vaak in combinatie met een wat slechte wei, waarbij we denken dat zandopname daar ook een rol in speelt. Droes, zeker nog aanwezig, zien we ook nog steeds. En ik denk Rhodococcus equi valt er een beetje tussen, want dit zien we in de opfok natuurlijk. Bij de echt jongere veulens blijft het nog wel eens hangen. Het is meer ook nog wel eens een keer voorkomend wanneer die veulens nog bij de merrie aan de voet lopen. Twee plaatjes van mest, waarbij je dus duidelijk ziet van daar zit wel het een en ander in wat je er liever niet in wil hebben. Waarom die rode bloedworm in die mest? Toch nog steeds het lastige van die worm is dat hij zich verstopt. Dus die komt niet altijd uit een mestonderzoek tevoorschijn. Heel vaak is het een probleem dat die larven van die wormsoort in die darmwand gaan zitten. Zich kunnen verstoppen en dan in één keer massaal vrijkomen in het darmlumen. En dan hebben we in één keer te maken met een gigantische infectie. Geeft veel schade aan de darmwand. Waardoor ontwormen met de klassieke wormmiddelen ook vaak moeizaam is. Omdat die opname via de darm van dat wormmiddel ook vaak slechter is. Dus dat is een moeilijk probleem om op te lossen. Rechts, de spoelworm, is vaak dat we denken dat daar toch ook daar wel enige resistentieproblematiek speelt ten aanzien van ivermectine met name. Het is een wat lastigere wormsoort om te zien in de mest ook. Het valt niet zo op als de andere wormsoorten. Dus ik denk dat die ook nog wel eens gemist wordt. Maar met name de resistentie tegen ivermectine maakt dat een best een groot probleem is. En dat zien we toch wel regelmatig in onze kliniek, dat opfokpaarden daar toch behoorlijk mee besmet zijn. Droes nog steeds erg belangrijk. Zien we ook nog steeds in de opfok vaak voorkomen. Valt natuurlijk onder de kinderziektes. Is ook een boel van te zeggen. Moet nou elk paard dat dan doormaken in de opfok? Dan hebben we dat maar gehad. Ja, zou je dan zeggen. Maar liever wil ik niet dat mijn opfokpaard daaraan doodgaat. En daar komt dat enten tegen droes vandaan. Daarmee hoop je dat je op die manier wel enige besmetting krijgt. Maar dat die besmetting van droes niet dusdanig ernstig door die koppel heen gaat. Dat daar dode dieren mee gepaard gaan. Dat is eigenlijk wat je wil bereiken met het enten tegen droes in opfok. Lawsonia is waarschijnlijk een wat onbekendere voor jullie allemaal. Voor ons vind ik toch apart. Wij zien dat in de praktijk toch meer. Is een lastige, is een bacterie die in de dunne darmen zit. Daar die dunne darm eigenlijk als het ware doet ontsteken. Die darmwand wordt heel dik en heeft veel minder opnamecapaciteit van voeding. Dat houdt in dat eigenlijk de spiermassa dat het jonge paard de spiermassa kwijtraakt. Maar het jonge paard kan dus die voedingsstoffen niet goed benutten. Dus is snel vermagerd. En daarbij komt omdat hij dan te weinig eiwitten opneemt, dat er ook te weinig eiwit in het bloed komt. En dan treedt er vocht uit en dan noemen wij dat zogenaamd vorming van uideem. En dat uit zich vaak in zwelling onder de buik, als het ware tussen de voorbenen zie je dat vaak het eerst. En bij dit geschoren paard aan de rechterkant zie je dat als een soort plank onder de buik liggen. Ook zie je daar dat het scrotum wat vol is met vocht, met uideem. Je ziet dat het paard vermagerd is en ook direct hierbij, omdat hij geschoren is, zie je duidelijk dat het paard mager is. Maar je ziet het vaak niet in de winterperiode waarin we nu zitten. Want die meeste opfokpaarden staan in een dik pak haar. Dus heel vaak heb je niet door dat een paard in die koppel in één keer zo gigantisch vermagert.
Iets over de type bedrijven die in Nederland voorkomen. Nou, de fokker kan besluiten om die opfok op het eigen bedrijf te doen. Als hij daar natuurlijk voldoende ruimte voor heeft, is dat natuurlijk prachtig. Past natuurlijk goed op zijn eigen materiaal. Kanttekening daarbij, ik zou altijd wel proberen dat je dat echt gescheiden hebt. Dus in 2 echt duidelijk gescheiden afdelingen. Want waarschijnlijk heeft hij ook weer een stel drachtige merries staan. En jonge paarden in combinatie met drachtige merries is toch vaak ook een risico. In die jonge paarden gaat toch wel vaak het een en ander rond. Dat moet ook, want die moeten een aantal kinderziektes doormaken. Maar die wil je liever niet bij je fokmerries hebben. Dus als je het qua gebouw, qua stalling en qua weide echt strikt gescheiden kan houden, dan is dat natuurlijk prachtig. Tweede manier van opfokken, vaak kleinere commerciële opfok in combinatie met bijvoorbeeld het runnen van een manegebedrijf of een pensionstal. Geldt natuurlijk een beetje hetzelfde voor. Als het dicht op elkaar staat, ben ik er niet zo fan van. Omdat je veel in- en uitloop hebt van vreemde paarden. Die kunnen ziektes meenemen. En nogmaals, de jonge paarden kunnen soms een reservoir zijn voor besmettingen de andere kant natuurlijk op. Maar dat komt in Nederland natuurlijk wel behoorlijk voor. En dan hebben we de grotere commerciële bedrijven. Waarbij je ziet dat er soms 100 tot zelfs 300 paarden in opfok staan. Meestal in het noorden van Nederland, noordoosten waar onze praktijk staat. Zulke grote jongens niet zo dicht bij ons in de buurt. Bij ons gaat het ongeveer tot de 60, 80. Maar er zijn ook redelijke bedrijven. Je hebt genoeg weiden nodig. En ja, dat maakt dat in Friesland, in deze buurt, die bedrijven natuurlijk zichtbaar zijn. En wat mindere natuurlijk gewoon daar waar het dicht bevolkt is in Nederland. Belangrijk te nemen managementregels. Zorg voor genoeg ruimte, zowel buiten als binnen. Natuurlijk heel makkelijk gezegd van mij, maar als jij jonge paarden opfokt, dan heb je ruimte nodig. Die paarden moeten kunnen bewegen, zowel buiten als binnen. Buiten genoeg ruimte bedoel ik eigenlijk van dat je in staat ook zou moeten kunnen zijn om die paarden te kunnen verwijden. Dat alles ook in het kader van het laag houden van je wormbesmettingen op die weilanden. En binnen natuurlijk in de groepshuisvesting dat ze elkaar niet kunnen beschadigen en voldoende voeding kunnen opnemen. Voldoende voeding bedoel ik ook letterlijk voldoende voer plaatsen. Het liefst gaan ze allemaal tegelijk eten. Dat is ook goed, maar daar moet je wel voldoende plaats voor hebben dat ze dat kunnen doen. Dan natuurlijk, omdat ze vol in de groei zijn, kwalitatief goed ruwvoer geven. Tegenwoordig is dat helemaal niet zo heel ingewikkeld om een ruwvoeranalyse te doen. Adviseren wij ook altijd aan. Dan weet je in ieder geval wat je basisrantsoen is. Dat moet dat ruwvoer zijn. En op het moment dat je daar een uitslag van krijgt van wat is de kwaliteit van mijn ruwvoer, wat ik nu aan het voeren ben, dan kan je dat wat gerichter aanvullen met een brok en of liksteen, vitamine, mineralen. Je weet in ieder geval waar je over praat. Goede ventilatie binnen. Heel erg belangrijk voor de luchtwegen van die paarden. Kou mag, tocht niet. Dat is vaak heel lastig. Degenen die bedrijven runnen, die lopen vaak op een middenpad. En hebben bijvoorbeeld bij een koude winterdag helemaal niet zo'n aangename tijd op dat middenpad. Maar als je dan in de stal gaat staan tussen die paarden, dan is in één keer die kou behoorlijk weg. Maar je hebt die ventilatie gewoon heel erg goed nodig om weg te komen van je ammoniak. Dampen uit de urine en uit de mest die ze leveren. Schone bedding binnen, gigantisch belangrijk ook dus om die luchtwegen goed te sparen. Een dagelijkse controle van de paarden. Ik denk dat het van wezenlijk belang is. Normaal, ze staan op dit moment allemaal in de wintervacht. Dus dan lijkt het vaak van een afstandje er goed uit te zien. Maar het is veel mooier om gewoon contact met die paarden te gaan maken. Voel door die wintervacht heen. Kijken hoe ze erbij staan. En hands-on zeg ik altijd. Van je moet eraan voelen om te weten van hoe staat dat paard ervoor. En natuurlijk een degelijke omheining en een degelijke stalbouw. Omdat het jonge paarden zijn, zijn ze aan het spelen, zijn ze aan het donderjagen. En omdat ze in een groep staan, gebeurt er nog wel eens het een en ander. En een goede omheining en een degelijke stalbouw is dan echt van wezenlijk belang.
Zo ziet het er dan vaak uit. Ruwvoer ligt gewoon vaak in redelijk grote voorraad voor die paarden. En hier bedoel ik eigenlijk mee dat ze met z'n allen dus gelijk door het koppie door de luik kunnen steken, gewoon om samen te kunnen eten. Ook hier, dit plaatje, die paarden groeien. Dus als ze klein zijn kunnen ze er prima doorheen. Als ze groter zijn kunnen ze er minder makkelijk doorheen. Schrikt zo'n paard en doet een schrikreactie terug. Dan kunt u zich wel iets bij voorstellen van als ze dan wat te groot worden voor dit soort doorgangen, dan hebben we een uitdaging. En de andere kant op heb ik ook al meegemaakt. Gewoon als ze te klein zijn en die doorgangen zijn te groot, dan willen ze ook nog wel eens graag gewoon vanuit die stal naar buiten rennen. En dan moet ook de brandweer erbij gehaald worden. En dan heb je ook een uitdaging. Dus dat is niet, is moeilijk te zeggen van welke maten moet je nou precies aanhouden. Alleen ik wil de message meegeven. Hou dat heel goed in de gaten van waar zit ruimte, hoeveel ruimte heb ik tussen de spijlen, hoeveel ruimte heb ik tussen de voerdoorgangen. En hou rekening mee dat ze van klein naar groot gaan. Nog een plaatje daarvan, van hoe dat eruit ziet. Iets andere manier van inrichting. Misschien in de verte van dit plaatje staat. Dus deze staan allemaal mooi richting voer. En er staat er eentje verder van weg. Nou, zo eentje heb ik altijd zoiets van, oké, die zou je in de gaten moeten houden. Wat gebeurt daar precies? Want op het moment dat die paarden in één keer toch stoppen met eten, gaan ze lopen klooien met elkaar weer. En diegene die daarachter staat, dus die niet naar voren is gekomen, die durft op dat moment ook niet meer naar voren gekomen. Want die wordt daar weer weggejaagd. Dus die krijgt heel vaak tekort. Dat bedoel ik met voldoende voer plaatsen. Dus je moet ze de ruimte geven, zodat ze kunnen eten met elkaar samen. Dus ik heb liever niet dat ze erachter gaan staan. Dat is belangrijk om in de gaten te houden. Iets over ziektepreventie. Dan is, omdat we dat meest zien natuurlijk, maar dan is die ontwormstrategie natuurlijk heel erg belangrijk bij die jonge paarden. Nou, vind ik het lastig in Nederland met al die wetgeving op het gebruik van wormmiddelen. Ik heb niet zoveel gevoel bij een eitelling in opfok. Ik denk dat het niet betrouwbaar genoeg is. Ik zou dus altijd kiezen voor een groot bedrijf, voor een ontwormstrategie op vaste tijdstippen. En dan kan je altijd zeggen van oké, ik doe 2 keer per jaar in ieder geval een mestonderzoek om te kijken van zit ik qua richting zit ik goed. En je kan bijvoorbeeld de risico broeders of zusters apart nemen en daar second mestmonster van nemen. Geloof niet zo in het sturen op eitelling bij dit soort grote bedrijven met name dan. En dan ook natuurlijk de weidegang is daar heel erg belangrijk. Heb je genoeg ruimte, dan kan je strategisch ontwormen en kan je in combinatie met verwijden in de weideperiode natuurlijk proberen dat die wormbesmetting natuurlijk laag blijft. Maar nogmaals, Nederland kennende is een klein land. We hebben nogal veel standweiden. Dus ik heb daar niet zoveel gevoel bij jonge paarden. Ik denk dat het heel erg belangrijk is dat we daar toch een soort van systeem vasthouden om daar de controle op te houden op die jonge paarden. Want die krijgen het geheid gewoon, die wormen. En pas later, als ze wat ouder worden, treedt er toch een bepaalde immuniteit op, waardoor ze er minder last van hebben. Maar zeker die jonge dieren zijn er heel erg gevoelig voor. Dus ik denk dat het heel erg belangrijk is om dat in de gaten te houden. Doe je dat in combinatie met je dierarts en maak je daar een bedrijfsplan van, denk ik dat je het ook gewoon wetgevingstechnisch prima doet. Want dat rechterplaatje is nog wel eens een keer wat je ziet. Qua wei, zeker nu als het de laatste tijd zo gigantisch nat is die zoden veel te zacht. Vaak trappen ze allemaal kapot en je kan dan bijvoeren op de wei. Maar dan zijn paarden weer een beetje vreemde dieren. Dan willen ze toch per se die laatste graspriet eruit trekken. En trekken een boel zand daarin mee, trappen de wei kapot. Ja, ik vind dat altijd toch moeizaam. Dus ik ben in dit soort gevallen toch een voorstander van het opstallen. Dan zeker 's nachts, dat ze in ieder geval 12 uur op een droge ondergrond staan en daar dan goed kunnen bij eten. Linkerplaatje ziet er natuurlijk veel sympathieker uit. Zie je ook dat verwijding, dat achterop hebben ze eerst gelopen en kan je zulke koppelspaden kan je dan verwijden als je genoeg ruimte hebt. En dat is natuurlijk prima. Gewoon als je dan ook strategisch daarin rekening mee houdt met je ontwormingsbeleid, dan is dat allemaal prima. Maar nogmaals, rechts vind ik dat ik wat te veel zie in Nederland zo langzamerhand.
Ziektepreventie, natuurlijk wordt vaccineren daarbij. Nou, denk aan corona, daar zijn we ook volop mee bezig. Met wisselend succes zou ik zeggen. Maar dat geldt met elke vaccinatie helaas. En dat is bij jonge paarden niet anders. Welke werkt goed? Influenza tetanus is ook natuurlijk meest bekend bij paardrijdend en paardminnend Nederland. En dat wordt ook redelijk standaard gedaan. Mij valt toch altijd wel op dat ik toch ook nog wel heel vaak pas bij het inrijden. Dus als ze 3 zijn, 3,5... de eerste enting zet voor influenza tetanus, blijf ik toch wel apart vinden. Daar waar je ze eigenlijk gewoon het hardst nodig hebt in die opfok. Dus geldt eigenlijk hetzelfde voor equine herpesvirus. Doen we in Nederland, vind ik, te weinig. Kan prima in combinatie met die influenza tetanus. En in opfok denk ik ook heel belangrijk. Dat is waar hij rondwaait en ze goed kan verspreiden. En dat geldt een beetje voor hoe meer wij daar ook toch tegen enten, hoe meer je een uitbraak in Nederland kan indammen. Ik denk dat wij daar in Nederland achterlopen ten opzichte van Duitsland en ten opzichte van België. Gebruiken wij EHV-vaccins nog gewoon te weinig. Ik ben er wel een pleiter voor om dat wel te doen. Gewoon ook om de infectiedruk omlaag te brengen. Droes, ja. Zeker in die grote bedrijven. Kijk, de tijd is denk ik voorbij dat je moet zeggen van oké, laat al die paarden maar droes krijgen. Gewoon, want dan hebben ze het maar gehad. Maar de ellende is als hij er gewoon ingaat, gewoon boem, dan heb je ook nog eens een keer een dood jong paard. En als dat nou net jouw embryo-transplantatie opfokpaard is, dan vind ik dat nogal wat. Dus ik denk dat dat de moeite waard is om daar goed naar te kijken. En dan heeft een vaccinatie tegen droes heeft natuurlijk functie. Vaak doe je dan de eerste zo vlak voor afspinnen, wanneer de veulentje nog bij de merrie loopt. En die tweede kan dan in de opfok. Liefst zou ik een derde erachteraan doen. Je ziet vaak gewoon dat het met die eerste twee dan al toch stopt. Maar dan heb je al in die jongere beestjes toch een bepaalde immuniteit. Waardoor we denken dat die droesbacterie niet zo heel heftig er doorheen kan gaan. En dan klinkt het te hard, maar dan heb jij op dat moment, wanneer je dat dan gedaan hebt, heb je hopelijk minder kans op ernstig zieke dieren. Dat is eigenlijk wat je beoogt met die droesvaccins. Natuurlijk hygiëne rondom opfok. Weidehygiëne, met name voor Lawsonia salmonella, denk ik dat dat belangrijk is. Ik heb wel heel sterk het gevoel van als die paarden in van die trapweiden lopen waar het gigantisch nat is en ze staan dan aan de voorknieën in de modder. Dat lijkt me niet echt bevorderlijk voor ter preventie van Lawsonia salmonella, zeg maar, of zandopname. Dus ook hygiëne in de wei is daar belangrijk in. Is er überhaupt nog gras te eten voor die paarden of eten ze alleen maar zand? Want dat gaat gepaard toch met een boel problematiek. En ik ben daarom in deze tijd, wanneer het zo heel nat is, gewoon toch wel voor opstallen van die paarden. Overdag bijvoorbeeld wel buiten uitloop geven, maar opstallen 's nachts op schoon strooisel, voldoende ruwvoer, aanbod in de herfst- en de wintertijd. En dan is natuurlijk altijd weer de vraag van hoe vaak worden die stallen dan schoongemaakt. Meestal wordt toch wel een beetje gebruik gemaakt van het potstalprincipe. Dat is eigenlijk gewoon van dat je eigenlijk steeds strooisel toevoegt aan het oude strooisel, dat die paarden dat urine naar beneden zakt en dat die paarden eigenlijk droger gaan liggen op het verse stro wat je aanbiedt. Ja, daar moet je wel denk ik ook wat serieus naar kijken. Als we praten over een Fries paard met die vetlok en we hebben mokproblematiek, dan denk ik dat het zinvol is om te kijken van hoe schoon is mijn stal nog? Natuurlijk moet je soms een klein beetje advocaat van de duivel spelen. Want hoe doen wij dat dan met die vaccinaties en ontworming op de bedrijven? Nou, ik wil een voorbeeldje geven van het droesvaccin. Dat blijf ik raar vinden. Ik ben een praktiserend dierarts. Ik heb hier een geregistreerd droesvaccin. En dan heb ik een heel klein naaltje daarvan. Dan moet ik eigenlijk proberen de vloeistof uit het ene flesje te halen. En dan bij het vaccin erbij doen, een beetje opschudden. En dan met dit type naaldje proberen of ik het weer uit het flesje krijg. Dat gaat op zich dat nog wel, nou vind ik ook eigenlijk trouwens helemaal niet gaan. Dus daar ben je redelijk lang mee bezig. Nou, dan heb je dat bijvoorbeeld erin zitten. Dan doen we een dopje erop. Dat is ook een beetje moeilijk met bril.
klik vast. Dan loop ik naar het paard toe, pak het paard bij de lip, bij de neus, doe de lip omhoog en dan end hem tegen dat droesvaccin in het slijmvlies van de bovenlip. Nou, 1 paard snap ik dat met handschoenen aan. 200 paarden snap ik eigenlijk helemaal niet meer wat ik aan het doen ben. Want ik pak hem heel dit vast met mijn hand. Ik kan natuurlijk zeggen van ik ga 200 paarden 200 keer handschoenen aantrekken. Vreemd. Ja, denk ik van waar ben ik nou überhaupt mee bezig. Ik vind ook vreemd hoe dat dan ontwikkeld wordt. Dus ik hoop dat daar nog eens een keer een goed alternatief voor komt. Moet je het dan helemaal niet doen? Dat zeg ik niet. Ik zeg alleen, soms moeten we ook een beetje kritisch kijken naar onszelf van, goh, wat zijn wij nou aan het doen? Dus ik kan prima met mijn handen door zo'n hele grote koppelpaarden de boel ook verspreiden. Dat geldt natuurlijk hetzelfde voor tandcontrole. Een aantal paarden hebben gebitsverzorging nodig. Ja, hoe doe je dat op een opfokbedrijf? Hoe maak je je spullen schoon? Ga je van paard naar paard? Heel erg belangrijk. Ik denk ook de smid. Redelijk medelijden mee met die jongens als 60 bij langs moeten in een dagje. Die staan er de hele tijd onder. Die paarden zijn nieuwsgierig, zijn jong. Die gaan neuzen. En jij gaat van paard naar paard. Denk daaraan. Ik denk de hulp moet daar ook aan denken. Dus je moet ze niet laten neuzen. Je moet in ieder geval proberen dat ze niet te dicht bij hem in de buurt zijn. Dat is veel makkelijker gezegd dan gedaan als je smid bent. En nogmaals, ik heb daar aardig medelijden met die jongens, met die grote bedrijven. Maar ook denk aan versleep van ziekten die wij zelf kunnen doen. De manier waarop je dat doet, is heel vaak koppel. Je jaagt die koppel op. Die koppel wordt een beetje in een sluis gejaagd. En uiteindelijk komt de fixatiebox, zodat wij niet in elkaar geslagen worden wanneer we een droesvaccins willen zetten. Maar de hele gang van zaken is redelijk stressvol voor paarden, lijkt mij. En dan denk ik altijd van oké, veel ziektes zijn stressgerelateerd. Wat zijn we op dat moment aan het doen? Gaat op dat moment niet een latente EHV-drager op dat moment niet verspreiden? Gewoon ter overdenking. En dan een aantal risicofactoren voor in de toekomst. Klimaatverandering, dat zien we natuurlijk iedere dag gebeuren. Gewoon, we hebben geen winters meer. Nou ja, ik denk dat het klopt. Ik denk dat we het in Nederland alleen maar natter krijgen. Ik vind dat lastig. Dan is van vaak de eerste stap is dan van, nou ja, het is nog niet zo weer zo koud. We kunnen ze nog langer buiten laten staan. Maar buiten staan betekent vaak minder controle. Dat gras wat daar nog staat, noemen wij gestrest gras. Heel suikerrijk. In ieder geval niet meer de kwaliteit van wat het normaal in het voorjaar en de zomerperiode heeft. Gaat gepaard met ook allerlei verteringsproblematiek in die jonge paarden. Dus ik ben er absoluut niet zo'n voorstander van. Maar de moeilijkheid is van, ik snap ook wel weer het gemak van die paarden kunnen langer buiten blijven. Want dan heb ik de stal niet vies. Maar denk daaraan, het is juist vaak, doordat het zo nat wordt, buiten helemaal niet zo handig qua ziekte wat die paarden op kunnen lopen. Pest-naalvirus vind ik een reëel risico. Zijn we denk ik in 2012 al over begonnen dat het zeker komt in Nederland. En ja, het komt ook zeker in Nederland, alleen we weten niet wanneer. Maar we weten wel op het moment dat het klimaat wat warmer wordt, dat de kans op West-Naal inslepen zeker gaat gebeuren. En dat gaat denk ik ook gewoon gebeuren, we weten alleen niet wanneer. En dan teekgebonden ziektes, zoals Lyme. Er wordt al zo nu en dan gediagnosticeerd natuurlijk gewoon. Maar ik denk dat dat belangrijker wordt. Zodra het warmer wordt, dan komen die teken die Borrelia mee hebben, komen hoger op. Dus we zitten nog wel met een paar uitdagingen richting toekomst. Ook daar geef ik bijvoorbeeld mee van, je ziet wel eens een keer van dat die opvokpaarden in de watervoorziening hebben vanuit een natuurplas. Ja, die natuurplas trekt natuurlijk veel muggen aan. Denk aan bijvoorbeeld staartmanen, eczeem bij de vriezen. Veel meer verzamelen van die muggen rondom die waterplek. En dat geldt daarvoor West-Naal, geldt voor teekgebonden ziektes. Wat dan ook. Ik denk dat we daarover na moeten denken van, oh God, hoe gaan we daarmee om in de toekomst. Dat was mijn presentatie. Dank ik jullie voor jullie aandacht en dan hoop ik dat Alice een aantal moeilijke vragen voor mij heeft.
Ja, dat gaat zeker lukken. We hebben al een aantal reacties binnengekregen. Ben ik goed te verstaan? Zo, ja. De eerste vraag die is heel wat algemeen, Gert. Iemand die vraagt zich af, hoe weet ik nou of de conditie van mijn jonge paard goed genoeg is? Hoe kan ik dat zien? Ja, hartstikke goede vraag. Hoe weet ik of de conditie van mijn paard goed is? Heel flauw. Voeren doe je op het oog, is ook zo'n kreet. Hè? Maar het belangrijkste vind ik altijd het paard afvoelen. Door de wintervacht heen. Want heel vaak jonge paarden staan nu vol in de wintervacht. Door die vacht heen, dan moet je de ribben goed of net kunnen voelen. Maar je moet ze niet allemaal kunnen tellen als het ware. Gewoon. En dan vind ik dat je een nette conditie hebt. Dus net kunnen afvoelen. Helder. Iemand die vraagt, klopt het dat de basisenting voor veulens geboren in 2022 van 2 naar 3 prikken gaat? Ja, klopt. Dat is heel vreemd eigenlijk, want dat staat eigenlijk altijd in de bijsluiters ook van alle vaccins ten aanzien van influenza / tetanus. Het is vaak een combinatievaccin, maar nu krijgen we een verplichting dat we inderdaad naar 3 entingen gaan. Dat staat al in die bijsluiters. Dat is heel vreemd. In Nederland is het vaak dag 0 een enting. Dan heb je op een maand of 6 weken de tweede enting. En die derde laat men schieten. En dan pakt men pas binnen een jaar weer. Maar die derde komt erbij. En dat klopt. Ja, dat gaat verplicht worden. En dat is dus de tetanus-enting? Influenza, tetanus. Tetanus, oké. Ja. Met name gaat het om influenza. Ja. Doe jij dat veel? Want ik hoor jou ook in jouw presentatie zeggen dat je genoeg paarden tegenkomt van 3,5 die je dan voor de eerste keren hebt. Ja. Daaraan zie ik dus ook van, er zijn best wel veel paarden die pas dus de eerste prik tegen influenza tetanus krijgen wanneer ze 3 jaar zijn. Ja. En normaal, het zou veel slimmer zijn om te zeggen van ik haal het helemaal naar voren, echt in de opfok. Want je beschermt die soortgenoot ook. Dus als je dan groepen bij elkaar brengt, dan zou ik dat vaccin zeker naar voren trekken. Dus dat betekent echt inderdaad gewoon in de opfok. Laten we zeggen van rond de 7 maanden eerste, 8 maanden tweede en dan binnen een half jaar die derde. Juist. Maar dat gedaan wordt, dan merk je wel, dat wordt lang niet altijd gedaan. Nee. Daar vroeg ik ook naar. Maar deze vraagsteller die weet precies hoe het werkt, geloof ik. Dat is eigenlijk. Zijn er nog andere vaccinaties of entingen waarvan jij zegt, die zou ik er dan ook bij pakken? Nou, ik denk dat je kan dingen wat combineren en dan kan je wat dingen achterwege laten. Zoals tetanus is zo'n dingetje. Dus als jij op die manier gaat doorvaccineren, want heel vaak is het een combinatievaccin door de fabrikant geleverd, influenza / tetanus. Dus de combinatie influenza en tetanus. Die tetanus weten we van, die hoef je eigenlijk niet zo heel frequent te enten. Dus als je gewoon de standaard doet, dag 0 en 4 weken later de tweede, dan is die tetanus eigenlijk redelijk afgedekt. Dan zou je die tetanus er tussenuit kunnen halen, maar dan kan je de combinatie met rhino bijvoorbeeld prima maken. En dan dan laat je de tetanus een keer eruit en dan eentje de rhino en influenza. Die mogelijkheden zijn er allemaal. Ja. Zonder dat je dan uiteindelijk extra hoeft te vaccineren. Of extra hoeft te injecteren, zou ik maar zeggen. Ja, klopt. Ja. Adviseer jij rhino bij jouw klanten? Ja. Ja, geef ik eerlijk toe, ook een switch gemaakt. Dus eerder zei ik ook altijd van, als je een individueel paard en tegen herpesvirus, dan denk ik niet dat het zoveel zin heeft. Dan word je ouder, maakt meer mee en bespreekt ook meer met collega's van. Maar het geeft wel degelijk dat betreffende paard iets meer bescherming tegen herpesvirus. Dus elk paard die je daar tegen ent, helpt wel mee. En dan wordt hij weer lastig. Het heeft pas echt effect als je grote groepen kan enten. Dan zit jij, dat vind ik mooi, maar je zit wat dat betreft in die corona-discussie. Dat is net zoiets. Maar ik denk wel, nogmaals, wij lopen daar echt ten opzichte van Duitsland en België achter. En als je kijkt hoe frequent wij toch nog uitbraken van herpesvirussen hebben in Nederland. Elke keer is dat paniek. Dus elke keer is een heel gedoe. Iedereen heel erg bang en stuiter de stuiter. En ik denk, als je toch met z'n allen gewoon probeert te promoten van, neem dat nou mee, dan denk ik echt dat in ieder geval de frequentie van uitbraak omlaag gaat. En nogmaals, dat is allemaal natuurlijk om die abortusvorm
te verminderen en natuurlijk die neurologische vorm. En dat is een lastige, want dat vaccin die wij gebruiken, die mag niet die claim leggen dat die neurologische vorm, dat die daartegen beschermt. Maar we denken wel, als je daar een goede deken overheen kan leggen van voldoende volume, dat die in ieder geval minder makkelijk oppopt. Juist. De infectiedruk gaat als het ware naar beneden. Ja. Ja. Ja, want als je dat zo opnoemt, hè, dan je hebt duivels dilemma's, had je het net over. Ja. Dan denk ik, dat is weer een paar €100 per jaar wat je kwijt bent aan vaccinaties. En toch is het belangrijk. Ja, dat is een goede, hele goede vraag. Ja, ook daar vind ik, nou, wat ik moeilijk vind is, ik snap niet zo goed van aan de voorkant qua dekgeld, qua mogelijkheden, om omdrachten te krijgen. Mensen doen embryotransplantatie, mensen doen OPU. Dus de geïnvesteerde vermogen om hem überhaupt al te krijgen, die is gigantisch. En dan gaan we in één keer beknibbelen op de opfok op een paar entingen. Die begrijp ik echt helemaal niet. Vind ik vreemd. Ja. Dus ik zou graag willen zien van, ja, dat moet je erbij trekken. Je moet, opfok hoort erbij. Hij moet daar groeien, hij moet het daar goed hebben. Dus ik denk niet dat die tijd echt voorbij is. Dat je kunt zeggen van, nou we praten over een procentje uitval in de opfok. Dat hoort er helemaal niet bij. Als dat procentje jouw embryotransplantatie is, dan denk ik dat je niet blij bent. Ja. Dus ik vind dat we daar is winst te boeken, vind ik. Uiteindelijk, we praten niet over kosten, maar over investeringen. Ja. Iemand vraagt zich af wat je het beste kan doen wanneer je een veulen hebt wat vrij laat is geboren. Dus wat je pas laat in het seizoen of misschien wel in het begin van de herfst-winter kan afspenen. Ja. Zou je die dan toch nog mee in de opfok nemen? Ja, maar dat is vind ik een moeilijke. Heb ik wel een beetje over na te denken. Kijk, het mooiste is die groepen gelijk toch opstarten. Is voor de opfokker het makkelijkst. Maar dan heb je een aantal van de late feuns. Wat doe je daarmee? Ja, het enige wat ik een beetje, maar dat is heel makkelijk zeggen van mij. Maar ik denk als je professioneel gaat opfokken, en ik denk dat het echt een professioneel iets is wat je zou moeten doen. Dan hoop ik dat bijvoorbeeld een opfokker ook kan zeggen van, hey, ik hou daar rekening mee. Ik hou rekening met een ploegje die later komt. Dat is heel makkelijk zeggen van mij, omdat ik ook wel snap van de bulk komt in het najaar binnen. En dan gaat die capaciteit bewaren voor een paar leftovers. Maar ik denk als je die zaak serieus neemt, dan is dat de beste methode. Ik zou ze niet zomaar nog proberen ergens tussen te drukken. Nee, lastig. Maar dat is moeilijk. Dus ik heb het niet zo. Ik hoop dat, kijk, het pleidooi, je moet altijd zeggen van waar wil je naartoe? Dat mensen snappen van ook opfokken is een professie. En als die opfokker zijn taak serieus neemt, denk ik dat die ook bijvoorbeeld prima deze vraag mee kan nemen en daarop in kan spelen. Makkelijker gezegd dan gedaan, hoor. Ja, maar het is wel iets om over na te denken, zeg maar. Wat is voor jou de ideale groepsgrootte bij jonge paarden? Ja, ik had hem verwacht, helaas. Nee, laat ik afhangen. Het hangt af van hoeveel ruimte heb ik. Hoeveel capaciteit heb ik. Dus hoeveel weidegrond heb ik tot mijn beschikking. Dat lijkt mij belangrijk. En in de binnenhuisvesting, wat is daar je ruimte? Mijn gevoel zegt een beetje van, ik zou die groep niet groter willen hebben. Maar dat is mijn persoonlijke idee. Niet veel groter hebben dan 10, 12 paarden. Dus dat is niet groot. Nee, want bij grotere groepen heb je dan toch wel meer kans op rangorde gevechten? Ja, rangorde gevechten. Maar dan is een paard, een aantal zwakke broeders. En ik denk als die groepen groter worden, gaat het verder uit elkaar. Mm-hmm. Dus ik ben daar niet zo voorstander van dat die groepen heel groot worden. Nee. Okay. Hier vraagt iemand die heeft veulen verloren aan wormen. Ja. En die zegt, terwijl ze wel ontwormd had. Wat is nou echt de beste remedie om te voorkomen dat je veulen de opfok ingaat en ook nog met wormen besmet is? Dat is ook een lastige vraag natuurlijk, want dit suggereert van, dan heeft ze hem als laten we zeggen, een veulen wordt geboren en dan is hij van veulen na opfok regelmatig ontwormd, met de goede middelen. Komt in de opfok en in de opfok overlijdt hij? Ja, nee, daarvoor. Maar dus ze vroeg zich eigenlijk af van blijkbaar doe ik iets verkeerd tussen het geboren worden van het veulen en het moment dat hij afgespeend wordt.
Oh, Want dan moet je hij overlijdt eigenlijk... al voor, laten we zeggen, voordat Ja. hij überhaupt naar de opvang kan. Ja, Ja, dat is een goeie. Maar daar zit, dat is heel raar, daar zit wel mestonderzoek bij. Dat kan je helpen en bloedonderzoek. Je merkt aan de manier van praten dat ik mestonderzoek niet heilig vind. Want op het moment dat mestonderzoek negatief is en ik heb wel een veulentje in dit geval bijvoorbeeld die mager is die het niet doet, dan moet je aanvullende informatie gaan zoeken. En dan kan het ook in het bloed. Dus indirect kan je in het bloed ook prima een suggestie krijgen van hé, maar die heeft het wel. En dan inderdaad van welk middel. En dan wordt het nog moeilijker. Het hangt een beetje van het type wormsoort af. Maar heb je bijvoorbeeld spoelwormen in dit geval. En hij is resistent tegen ivermectine. Dat weet je natuurlijk niet. Dan heb je hem ivermectine, geef je hem bijvoorbeeld. Maar die worm kan daar prima tegen. Die gaat gewoon door. Dus je krijgt een grote infectie en hij gaat dood. Want dat is het enige waar je over moet praten van, laten we zeggen, geboren worden tot aan opfok. ja. Moxidectine, dus de wat modernere, heeft daar nog eigenlijk nog niet zijn plek. Omdat die beesten daar te jong voor zijn. Ja, dat is een lastige. Het is vooral lastig als je dus ivermectine resistentie hebt. Ja. En Ja, jij denkt dat je hem behandeld hebt en er gebeurt niks. Ja, dus dat is ook wel de reden van dat wij bijvoorbeeld terug, dan schakelen we allemaal terug naar, een beetje vreemd, maar dan schakelen je terug naar hele ouderwetse wormmiddelen. En die pakken, een beetje raar, daar was vroeger dan resistentie tegen. En dan pak je hem helemaal terug. Wat oudere type wormmiddelen van laten we zeggen 15, 20 jaar geleden. En die kan hem prima pakken. Maar dan moet je wel checken. Ja. En ja, juist. En die vind je dus ook wel, die eitjes, in Ja. de mest? Ja. Oké. Ja. Ja, want de vragen zijn natuurlijk best wel legio rondom die wormen. Maar Ja. eigenlijk hoorde ik je ook al zeggen, er is geen maatwerk. Nee. Dus als je zegt, ik twijfel of weet niet zeker, overleg met je dierenarts en stel Ja. een plan op hoe je Ja. het aan gaat vliegen. Ja, en dus ook qua regelgeving denk ik dat het dan prima is. Het lastige voor ons als dierenarts is inderdaad van... de overheid wil dat wij een bepaalde kennis van het bedrijf hebben, dat we snappen hoe het bedrijf in elkaar zit. Maar het is prima om samen met de eigenaar van het jonge paard te overleggen van... Oké, dit is jouw situatie, hoe gaan we daarmee om? Je stelt dat op als een plan en dan denk ik dat je prima hebt afgedekt. Ja. En daar hoort wel mestonderzoek bij, zeker. Maar nogmaals, ik denk dat het onvoldoende is. Ja. En dus uiteindelijk is het ook wel goed dat je dat overleg met die paardenhouder en als dierenarts hebt. Ik bedoel, het is niet meer zo, dan komen we jullie aan de balie en zeggen, doe maar het sterkste middeltje en dan... nee, hè? Nee, dat is niet helemaal meer zo. Nee. Er hoort enig overleg bij, maar dat is logisch, denk ik. Ja. Maar nogmaals, ik denk wel, en bij jonge paren, dus daar vertrouwen op je mestonderzoek. Nee, ik blijf erbij, bij jonge paren moet je regelmatig ontwormen. Dat hoort er wel bij. Juist, Ja. heel belangrijk. Ik heb denk ik een van de laatste vragen voor je, Gerrit. De voeding van jonge paarden. Laten onderzoeken. Maar wat hebben ze nou aan energie nodig of aan eiwit nodig en aan mineralen? Zijn daar ergens tabellen van? Of, nogmaals, misschien wel de belangrijkste periode. Bijvoorbeeld ook toch ten aanzien van... ze groeien, ze zitten vol in de groei. Een aantal dingen wil je niet. Je wil geen osteochondrose in je paard. Je wil dat het een goed sportpaard wordt. Dus moet die voeding optimaal zijn. Ook die is voor mij moeilijk zo sec te verantwoorden. Wat moet daar precies in zitten? Ik geef een paar dingen mee van... daar moet in ieder geval voldoende eiwit in zitten. Want het is een groeiend dier. En ik blijf erbij van... het is een ruwvoereter. Dus je moet geen twijfel hebben over je ruwvoer. En heel vaak gaan mensen het de andere kant op zoeken. Dus ze geven ruwvoer en dan gaan ze brok heel ingewikkeld bijgeven. Zo van, maar daar is alles in afgedekt. Het draait altijd om. Je moet weten wat er in dat ruwvoer zit. En dat was eerder best wel ingewikkeld om die analyses te doen. Van wat voor voedingswaarden zitten in mijn ruwvoer. Maar dat is niet meer zo ingewikkeld. En dan heb je in ieder geval dan weet je als opfokker. Oké, ik voer nu een goed product. Dat voer ik nu aan mijn paard. En dan doe ik het vrij simpel. Dan zeg ik oké, en dan kan je gewoon... kijk, het meest chic is van ik weet die waarden en ik ga mijn aanvulling met krachtvoer ga ik er een beetje op aanpassen. Dus ik zoek daar een brok bij. Dat kan allemaal tegenwoordig. Zeker bij die grote bedrijven is het prima te doen. Kan je overleggen met de voerleveranciers, dit type wil ik er dan bij hebben. Mensen doen het ook anders soms met een liksteen. Maar die ruwvoer is de basis. Er komt een liksteen in, vitamine, mineralen. Ik denk ook dat dat prima is. Ik vind alleen lastig, nogmaals, als je een groep hebt van 15 à 20 paarden in één hok. Wie zit aan die liksteen en wie zit niet aan die liksteen? Wat is de opname per paard? Klopt dat dan? Volgens mij wisselt dat dan te veel. Nogmaals, dan zou ik zeggen van, en dat vind ik lastig in onze tijd. Je kan ook zeggen van, oké, dit zijn groepen, maar die groepen kunnen ook
in de handen genomen worden, hals erom. Kunnen leren vaststaan. Je zet ze vast. Die geef ik wat meer, die geef ik wat minder. Dat kan je doen. En volgens mij moet je dat weer doen. Ja, want ik hoor jou dat ook extra noemen, zeg maar. Zorg ervoor dat je die jonge paarden genoeg in handen hebt. Ja. Kijk, ik heb niet zoveel gevoel bij zulke hele grote groepen. Nou, ik ga ook een beetje met mezelf af. Als ik door zo'n hele grote stal loop, dan kijk ik ook zo van, je kijkt om je heen, maar je hebt ze niet vast. Je moet ze vast hebben. Om iets te kunnen zeggen van, wat is er met de paard aan de hand? En dat werkt meer door. Want ik vind, kijk, als je ze als een groep benadert, dan heb je altijd een aantal zwakke broeders en een aantal dominanten. Die dominanten die gaan het wel doen. Maar die zwakke broeders wil je er ook bij hebben. Dan moet je ze in handen hebben. Moet je ze een keer apart kunnen voeren. En dat is makkelijk gezegd, maar volgens mij moet het die kant weer op. Dus ik denk dat je daar tijd en mensen in moet investeren. Ja. Goed om aan te geven. Hier vraagt nog een kijker. Wat is de beste leeftijd om naar de opfok te gaan voor de dus? Het belangrijkste is om te zeggen, niet te vroeg. Dus 6 maanden en ouder. Punt. En alles daarvoor vind ik knap vroeg. De laatste, heb jij, want je hebt natuurlijk jonge paarden, Friese paarden, maar ook bruine, zou ik maar zeggen, bovenlanders. Zie jij verschil in opfok tussen de Friese paarden en andere rassen? Dat is een goede vraag. Ik vind een Fries qua karakter is vind ik wat makkelijker in de omgang. Dus een Fries paard in de opfok is op zich over het algemeen prima te benaderen. Ik zeg heel eerlijk, van warmbloeden vind ik dat niet altijd zo. Zeker als die groepen groot worden, is dat niet altijd even makkelijk werken. Fries paard is daar wat makkelijker mee te werken. Ja. Zet je ze bij elkaar inderdaad van, daar wordt dan inderdaad van gezegd van, nou ja, dat maakt nogal verschil. Dus dat dan misschien een warmbloed sneller het overwicht heeft over een Fries paard. Ja, dus dat is belangrijk om dat mee te nemen. Ja, er zijn wel opfokkers die zeggen van, je moet eigenlijk groepen met Friese paarden niet bij anderen zetten, want dan worden ze wat weggedrukt. Ja. Ja. Friese paarden zijn eigenlijk net als Friese mensen gewoon heel aardig, zeg maar. Zeker. Dank je wel, Gerrit, voor je... Ik kom even naar je toe, want ik ben door de vragen heen. Dank je wel voor je interessante lezing. En eigenlijk een beetje traditioneel krijg je van mij deze mooie KFPS-muts. In de hoop dat het nog zo hard gaat vriezen. Dat je hem, daar gaat het op hebt. Want dan komen we nog naar die Elfstedentocht toe, zullen we maar hopen. Ja. Bedankt even voor het beantwoorden van je vragen. En mochten er nog vragen zijn, stel ze gerust. Dan sturen we ze door naar Gerrit en zorgen we dat ze alsnog beantwoord worden. Dankjewel. En u dank voor het kijken. Dit was deze eerste college tour van 2022. En ik weet zeker dat we elkaar volgende week weer zien. 13, 14 en 15 januari voor de online hengstenkeuring. Helaas online, maar in ieder geval, we hebben een hengstenkeuring. We verheugen ons erop en we gaan er echt een dik feest van maken. Dus graag tot volgende week.